Boeren binnen blied met het uitzonderlijke waar. Kinderen gewoon wel 4 of 5 keer meend worden. Dit hier meen een soort boeren zelfs al voor de zande keer. Zal uit het gas van maatschap van der Stegen in Aartsjerk kleren om ophellen te worden terug de gasdroegerij. In een jaar groeit er een meter gas. Nou, voor mij ben we betijd begonnen. Dus toen zijn we jongens, ik wil de eerste klap is een daalder waar, dus die hebben we. Maar het bloot goed gasgroei waar. Er is vocht, er is warmte. Dus het groeit heel lang groeit dat terug. En dat is orenjesmus wel eens een probleem. Ik wil dat er gas teruggroeit. Maar de omstandigheden ben ook nog heel goed. Dat je het ook nog heel knap van het loon krijgen kunnen. Bij de gasdrogerij op Pepijn was het smoordrok. In een goed jaar droegen ze zo'n 9.000 ton gas. Nu gaat het hut naar de 10.000 ton. Er is op dit staat zelfs een wachtlijst voor boeren. Ja, het gaat momenteel hartstikke goed. Het is een recordopbrengst momenteel aan gas. Dus je maakt smoordrok? Ja, smoordrok. Meestal ben we in deze tijd al aan het uitbouwen of haast ons schemaatje. Of ze we nog wat droegen, ze we net met droegen, eerder nog wat. Maar dan hoeven we daar net helemaal naartoe te praktiseren. Nog even bij de ruten op of op knibbels in het zon. Als die boeten zien werk dwaamad, is fleurig. Ja, dit is echt heerlijk weer. Maar voor jou nog wel een paar weken zou blijven? Echt wel, tot de kerstdagen al. Oktober eindigt bij de meetings van waarkundigen op het derde plak van de warmste maand zo'n 19 Oorzaak de onhoudende zuidenwind. En elke keer als je die zuidelijke wind hebt, dan komt natuurlijk die warme lucht deze kant op. Maar de boppeloft warmt ik hield het weer op. En dan heeft het hege temperaturen. Extreem. Want ik heb de man bezoen van 1901 onder me nou. Maar er is geen mannen bij waarbij de zuidelijke wind zo vaak kwam als nou. Maar de zachte jest liet het uit erin op een drama voor de kleinwinkels. De omzet in september en oktober is 20 tot 30% minder als vlinier. Eigenlijk hebben we nou te zwieren kleren, te dikke truien, winterjassen. Daar wordt eigenlijk net naar jongen op dit moment. Kan dit nog goed komen? Nee, want uiteindelijk, we hopen het wel dat november nog wat drokker wordt. Alleen nog merk je toch dat iedereen en ik alweer met Sinterklaas bezig is. Dat begint nu alweer in de winkels. Morgen lijkt het voor de modebranche net volle goeds te brengen, want dan wordt het maar 18 graden, nog warmer als Joet.